Zaastikfeest op basisschool De Borg op in Hembrik. Dit is de week tal van activiteiten binnen in het Rampt van Lezen. Lezen is sowieso natuurlijk heel belangrijk, want het is nodig voor alle vakken. De kerst net een vak doen zonder dat is lezen kerst. Maar het is natuurlijk gewoon hartstikke leuk. Wat is er nou leuker om in een vakantie in een hoekje van de bank zitten en te lezen en verdiepen te wijzen in een boek. En dat is eigenlijk wat wij deze week promoten willen. Vanmorgen wie de officiële uittrap van de Boekenwieken met voorlezen van Beppes in alle klassen. Raf springt op de piano. Hij danst op de toetsen en zingt een prachtig lied. Moet je eens kijken. Zie je dat? Doe geen moeite, antwoordde de regen. Ik kwam alleen maar even zeggen dat ik wel weer overwaai. Ik vind het wel leuk en ik lees dus soms spannende, soms grappige. Dat hing er maar krijg van nou weg zin in. Ik kan nog niet lezen, maar ik leer altijd een paar keer in de nacht met mijn moeder in bed voordat ik ga slapen een beetje lezen over verhaaltjes. Door de komst van computerspultjes en mobieltjes wordt er heel iets minder lezen erbij. De komende weken zijn er allerhande activiteiten om dat te stimuleren. Begelijks met speeddaten. Allebei zie ik een boek uit. En dan kunnen ze in 2 minuten aan orenband vertellen wat er nou zo leuk is aan dat boek. En dan scoren ze terug en dan jaren ze van een oorband wat er nou zo leuk is van dat boek. En zo jaren ze dus in kwartskoofse tijd een hele protte leuke boeken. En daar worden ze dan hopelijk enthousiast van om die boeken ook te lezen.